Welcome, dames en heren. This is the full moon Lezing for the month of November. This full moon Lezing is for the WATERMAN weegschaal en tweeling. Nou, dames en heren, schrijf je numbers op. Niet vergeten, deze nummers zijn gebruikt voor geluks- of voor afspraak te maken. Je hebt nummer 28, dat is 10, 10, dat is 1. So, 28, 10 en 1. That is in the week of the full moon. De tweede week is 8. Dat is infinity. Deze full moon gaf terug geld aan jullie jullie LUCHT-mensen. Dus financially zit jullie goed in de full moon Lezing, oké? Financially zit daar geld in. Je zit met geld, je krijgt wat geld terug van een corporation institution. De derde week heeft mee te maken met relatie, contractual overeenkomsten. De derde week is de week waar jullie moeten echt voorzichtig op. Oké, omdat dat heeft een effect op jullie energie. Dus ga even terugkijken van de full moon van november. Waar lig je in de derde week? De laatste week is de energie of 6. Het heeft mee te maken met relatie, contractual overeenkomsten, maar meer van relatie is de energie van de geliefde en de bridging, oké? Dus dat is over contractual overeenkomst, samenwerking, dat soort van situatie. Dat is best voorzichtig. Nou, in de algemene energies, dat is niet vergeten, 28, 10, 1, 8, 7, 6, oké? Deze zijn je energy, je number, frequency en energy voor de maand. Deze week, de derde week, voor jullie, wees voorzichtig. Iemand dat gebruikt de frequency of number 7, spreek de waarheid niet. Frequency of number 7 mensen heeft mee te maken met de stier, de Leo's, de Scorpions en jullie waterman mensen, oké? Dus niet vergeten, dat is je frequency en energy van deze full moon in november. Het heeft mee te maken met nummer 7, oké? En de frequency en issue van mensen dat gedragen de nummer 7. Dus als je bekijkt hier, look mensen, 7 en 6 in de laatste 2 weken, oké? Deze frequency en energy affecten de Scorpion, de Leo's, de Stier en de waterman mensen. Dus waterman, wees voorzichtig. Waterman, als je bent in een relatie met iemand met de nummer 7 frequency, deze persoon heeft de waarheid niet gesproken. Hoe krijgt ze some sort of long-term stability? Hoe krijgt ze some sort of a contract? Iets over de getrouwde en dat soort of ding. Deze persoon heeft de waarheid niet gesproken. Oké, dus het is iemand that carry the same energy frequency that you komt daarachter. Okay. Alright, we gaan even kijken. Deze bovenste is de energie van de mensen dat is geboren tussen 6 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds. This is de zon rising. Dat hebben we zien voor de zon rising mensen dat is geboren tussen 6 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds. Een eind komt voor een stierman en hun vrouw. Een stierman en hun vrouw en kinderen, some sort of a financial problemen is hier. Dus een stierman, dat sommige van jullie zijn in some sort of a connectie met, het komt op als een stier, maak of steenbok en hun vrouw. Een eind voor deze persoon vanwege some sort of a problematic issue en situatie dat komt best wel op, oké? Dan we see a corporation institution is here, zit te bekijken a couple
deze koppel. We weten niet precies wie is de koppel. It have the energy and frequency of the frequency of 8. Energy and frequency of 8 is een vis, boodschatten, een tweeling of een maag. Oké? En deze vis, boodschap, tweeling of maag, have iets mee te maken. Some sort of a connection, some sort of a relatie. Deze mensen kunnen iets doen in het verleden en het komt best wel uit. Als we bekijken de derde week met de energie van 7. Iemand dat gedraagt de frequentie of 7, heeft de waarheid niet gesproken. Dit is een koppel. Ik ken dat frequentie of 7, jullie waterman, wordt gepakt in deze week. Jullie waterman en je partner hebben de waarheid niet gesproken. Je wordt gepakt. Jullie waterman kunnen best wel wat access, data en informatie aan je partner gegeven. Dat was niet hun informatie. Je wordt gepakt hiervoor. Het heb ik waterman, oké. De laatste is Jupiter in weegschaal. Dus sommige van jullie gaat een groot rechtszaak winnen. Especially weegschaal mensen. Weegschaal tweeling gaat some sort of a rechtszaak winnen. As there was some sort of a situatie waar daar is een rechtszaak of some sort of a legal issue tussen u en je partner. Ja, je bent getrouwd of samenwonen. Jullie gaan tegen elkaar. Jullie luchtmensen gaat best wel winnen. Dus als jullie was op zoek en willen weten wat gaat gebeuren, jullie luchtmensen gaat best wel winnen. Als we bekijken de moonrising, deze zijn mensen dat is geboren 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. Some sort of a communicatie over a house. Mensen recognize that a man formateer some sort of a legal documents of a house en gaf het aan een vis, grave of scorpion person. Dus mensen zijn nou mensen is nou van op de hoogte dat some sort of a legal documentatie was gecreëerd, want een man is nou moeilijk voor een man. That some sort of a rechtszaak surrounding some sort of a legal documents van een house. Mensen recognize dat deze man mag niet deze legal documents van een house hebben. Mensen now recognize that a man have some sort of a legal documents van een house, even on a fish, grave or scorpion person gegeven. Probleem opkomen voor deze man. Deze man, ik denk dat deze persoon have gedacht dat ja, niemand weet wat hij of zij heeft gedaan. Dus het is zoiets als ja, we komen hier goed af. Maar de full moon has mee te maken met geheim. Oké, de full moon is altijd over de geheim. Dat is beyond van de energie van de moon is altijd over geheim. En nou mensen hebben inzicht en hebben echt inzicht on wat de geheim is over een house en some sort of a documentatie. Is een zaken of een house of een property. Dat is een witgoed. Dat heeft mee te maken met witgoed. En dat is een waterman, weegschaal of tweeling. Kunnen duplicate iemand anders data en gaf het aan een fish, grave of scorpion man. Deze man is nou gepakt. En mensen recognize dat deze man sprak de waarheid niet. Deze man is wel gepakt. Dus heel veel van jullie waterman mensen gaat je rug even draaien aan een groep mensen, omdat heel veel van jullie waterman mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een groep mensen sprak de waarheid niet. Eind kom, heel veel van jullie hadden je vijand en some sort of a probleem is hier voor je vijand. Voor sommige van jullie, je vijand was een boodschappenman. Een boodschappenman wordt gepakt. Oké? Een boodschappenman co-creëert some sort of issues en worden gepakt. Oké? Dus met deze boodschappenman wordt gepakt. Jullie waterman, jullie weegschaal, jullie tweeling
wordt verlossen van een issue, een probleem. En dat komt goed voor jullie, oké? Dus ik hoop dat dit helpt een beetje. Namaste, tot de volgende keer.